Oors, skreeuwend trog Jurjen van der Meer. Oors, ik ben het krekt als alle oren. Roept Ian, varuit, dan denk ik, ho! Ik zocht een gries vol 100 kleuren. En won het moon, maar joert en o. Ik reageer soms wat nuwer. Op feestjes zit ik samen vol. Is serieus, dan moet ik laaitje. Ik kies vaak wat een oor net wil. Keer meestentijd vaart aparte. Is alles wit, dan zocht ik zwart. Bij 4 en jocht wol ik de bocht om. Is alles lang, dan doe ik kwad. Ik neem geregeld krekt het oren. De gekste dingen vind ik best. Ik viel boeten het heel vaak de drokte. En in de stad proef ik de rest. Ik zie je altijd het speciale. Dat past gewoon het best bij mij. Er komt een dag, dat zist merken. Dan zie ik weer en vind ik die.